Mijn vader, ja, dat is voor mij eigenlijk het bijzonderste liedje eigenlijk, van alle liedjes van Ancora. Omdat ik ja, dat schreef ik zelf. En ik schreef het eigenlijk omdat ik een heel groot fan was van, en nog steeds ben, van Koos Alberts. En Koos Alberts had op zijn allereerste singeltje, dat was Ik verscheurde je foto, had hij de B-kant, dat was Ameland. En Ameland ging over een jochie dat graag wilde varen, op een boot net zoals zijn vader. En dat wilde ik eigenlijk als 2.0, wilde ik dat weer in het leven brengen, datzelfde jochie. En een jochie dat aan de kade staat, die zit te wachten op zijn vader, die eigenlijk nooit terugkomt. Van zijn vader is ooit een keer aan zee gegaan en nooit meer teruggekomen. En hij verlangde om nog een keer weer naar zee te gaan, omdat zijn vader dat had beloofd. Ja, en gewoon een geweldig nummer. En niet dat ik het alleen heb geschreven, maar ook dat Patrick van Brede heeft daar de muziek bij gemaakt. En in de clip, zoals je wel eens bij TV Oranje kan zien, speelt mijn kleinzoon eigenlijk de hoofdrol. Ja, en dat geeft mij een heel goed gevoel. Omdat het dan maakt het nog meer je eigen liedje. En dan, dat beeld, dat gaat eigenlijk, als straks mijn kleinzoon 20 of 30 is, dan blijf ik altijd als dat kleine jongetje zien die daar aan de kade stond. Dus mooi.